Kijk, daar is ze dan. Dag Theo. Ik zit in de wet wat ik extra rasje heb. Ik heb zijn pantoffelen nog aan. We hebben ledenvergadering gehad, Theo. En er is uitgekomen dat alle 17 lidverenigingen van de samenwerking Limburgse Vastelovensverenigingen ligt de meest geschikte persoon vinden om de laureaat te zien voor de Gulden Humor 2023. Dus de vraag aan dich is, Theo, zou je dat willen accepteren? Nee, ik wil hier even, ja, dan moet je nee, maar ik ga dat, ik vind dat heel heel vol om dat te doen. Dus ja, ik moet eerlijk zeggen dat raar ik goed is. Ja, kom ik doe het een keer. Theo Bovens, we hebben dich net gevraagd of dat ze de laureaat wilt zijn voor de Gulden Humor 2023. Gelukkig heb ze ja gezegd. Wat zijn de eerste emoties? Ja, dat raakt wel, want paarzalig geworden ook deze keer geweest. En ja, het is gewoon de schoenste onderscheiding die ze kunnen krijgen in vastelavondsland. En ja, ik ga wel gaan met vastelavond, dus in deze zin weet ik het ook wel op een bepaalde weerde te schatten. En ja, ik moet zeggen dat maakt ik nederig, maar toch ook heel dankbaar. Ja. Je bent historicus van oorsprong, vol tradities. Ten vader wordt prins in 1959 in Maastricht. Ik zit met een breurs op stap gewoon, dus de carnavalsgeest zit er goed in. Maar als ik het moest uitleggen aan een Hollander, om het maar eens onaardig te zeggen, waar is dan vastelavond? Ja, ik moet zeggen altijd, dat moest ze niet uitleggen, dat moest het ondergaan. Het is inderdaad een gevoel. De hub zit in de benen in de arm, wie ze dat in Maastrichtse zingen. Wat onderdeel is van de identiteit van Zuid-Nederland, zou ik bijna zeggen, maar ook in Twente hoe ik geweest ben. Zussen het ook, iedereen kent het. En het is een feest van verbinding met eigenlijk iedereen in de wereld. En als ze zich daarvoor openstelt, dan is het eigenlijk het schoonste feest wat ze in de aarde kunt vinden. Moest zich wel voor openstellen. Wat voor programma mogen we gewoon verwachten in de Galerna en wanneer is het te doen? Ja, dat is op 25 november en we werden door onze burgemeester welkom geheten op zijn stadhuis natuurlijk. Er zal een aantal leuke activiteiten plaatsvinden. We gaan van daaruit gaan weer naar de grote kerk, de prachtige Augustinuskerk met 2 torens natuurlijk, voor de officiële handelingen die daar verricht werden. En van daaruit gaan we naar de vernieuwbouwde Glanerbrook. Dat is een groot sportcomplex waar we op verschillende locaties zowel een middag, maar ook een avondprogramma gaan beleven. En dan gaan we een hoop plezier maken en vooral onze Theo in het zonnetje zetten. Remarkabel, de beste vicepresident volgens mij van de Nul, als ik dat goed zeg, de oudste Universiteit van Limburg. Sterker nog, de oudste universiteit van Limburg. De oudste universiteit van Limburg. 3 maanden ouder als de Universiteit Maastricht dus. Dan best zeker de oudste, ja. Vandaag is Theo Bovens, lid van uw gezelschap, gevraagd tot de laureaat voor de Gulden Humor 2023. Typeren we ze in een paar uur? Warm, scherp, actueel, altijd vol met humor en relativering. Je hebt onlangs een grote prijs voor gekregen in Bels. Ja, zeker, in Antwerpen is ze opgenomen in een of andere fantastische grote snorrenclub. Dus de snordrukken zit er niet meer in, hij moet nu. Nu even nog over de Nul, de Universiteit Limburg. Wat is het precies? De NAR Universiteit is eigenlijk een gezelschap van mensen met een grote knipoog naar de universitaire wereld. Bij ons kan ze komen promoveren als student. Dus mensen die in de carnavalswereld of anderszins in de humor actief zijn, die kunnen promoveren, die kunnen doctorandus werden. Die werden ook misschien een keer teruggevraagd, daar werd ze dokter. En in hoogst uitzonderlijk geval kan ze ook nog professor worden. En dan mag ze deel uit van de Senaat. En we organiseren elk jaar als dies de opening en sluiting van het academisch jaar. Want we openen en sluiten op dezelfde dag. En dat doen we allemaal met een knipoog. Maar het belangrijkste is dat we daarmee een soort platform willen creëren. Ook voor de kleinkunst in de carnaval. De kleine humor, die kleine grapjes. Mooi in de theaterzaal waar de mensen nog kunnen luisteren naar verfijnde, leuke humor. Ik ben erbij geweest, ik vond het fantastisch. Merci, dankjewel.